De gemeente had juist er 150 brieven verspraat onder de buurtbewoners van het leegstaande gebouw van het Jeddere Bornego. Toch binnen direct nog gewoon omwijnden die het geen brief kregen hebben. Zij kunnen joen dus net naar de besletten geerkomst. Ze zeggen dan, we hebben omwonenden geïnformeerd. Nou, wat ze hier hebben is heel selectief een groepje mensen informeren. Wat vind je ervan, van het handelen van de gemeente West-Stellingweg? Dat ik het nergens op. Maar meneer Van Klaver doet maar wat hij wil. De squallen werd de gezin komen stiet op het stuit leeg. Dat geldt net voor de basissquallen die ten jonken leidt. Net Elsenien is al op een hichte van de komst van de tolve gezin. Had ik er niks van gehoord, maar ik vind het wel een goed ding. Aan de andere kant van Wolwega staat ook nog school leeg. Alleen die staat wat langer leeg en er zijn wat ramen stuk, maar volgens mij kunnen daar ook wel mensen in. Dus, en bejaardenhuizen, daar heb ik ook zoiets van, die lopen ook allemaal leeg. Dus daar kunnen best wel gezinnen in. En hoe komt het nou, Joen? Want ja, je had geen officiële uitnodiging en je wilde wel heen. Ik wil wel heen, maar ik wil waarschijnlijk weigeren. Maar dan breekt de hel los, want dan komt er steek in de kranten. De komende man wordt het gebouw kleermaken. De vluchtelingen komen rond de Christ naar Wolvergeer.